Hey daar, mooie meid, het is de hoogste tijd om jou eens te zingen. Met je blonde haar, ongeëvenaard de mooiste van het land. Zonder jou is er geen leven voor mij. Je maakt me elke dag weer blij. Nathalie en Antoinette, vandaag is de dag dat jullie elkaar het ja-woord gaan geven. De kroon op jullie liefde. Een relatie die ergens in 2013 is begonnen. Nu bevestigen jullie liefde bewust voor elkaar. Dat is de betekenis die jullie vandaag aan elkaar gaan geven. Waarom trouwen jullie nu op deze bijzondere locatie? We hadden wel eigenlijk wel zin in een feestje. Ja. Toch? Ja. Maar dit is voor jullie ook een bekende plek. Want wat is het verhaal bij deze plek? Ja, dit is gewoon eigenlijk ons tweede huis. We zijn hier altijd wel te vinden. En ja, Peter en Marie Bloed zijn eigenlijk hele goede vrienden van ons. Dus ja, dat maakt het eigenlijk wel heel bijzonder, deze plek voor ons. Nou, het idee wie al een beetje opperen. Want mijn eigen dochter is in maai trouwd. En die woont het ook wel. Maar ja, Antoinette en Nathalie wie een jedder. Maar ze wisten net of het mocht van de gemeente zelf. Dus informeren en toen kwamen ze bij ons van ja, we maken hier trouwen. Dus dan is het idee ontstaan. En wat is je in Bollen met dit trouwde stel? Hele goede vrienden. Hele goede vrienden van ons. Ja. Nou, dat hebben jullie net ook wel gezien met de dikke knuffels en de traantjes. Ja, geweldig. En dat ze dat dan bij ons voor het café willen doen, buiten in het zonnetje. Ja, uniek. Antoinette Wendels, neem jij, Theresa, Nathalie Piersma aan tot jouw wettige echtgenote. Wat is hierop jouw antwoord? Echt wel, ja. Ja. Antoinette was ooit mijn kapster. Nog hoor, nog. En zo is dat begonnen. Theresa Nathalie Piersma, neem jij, Antoinette Wendels, aan tot jouw wettige echtgenote. Wat is hierop jouw antwoord? Ja. Dan verklaar ik, Regina de Jong, buitengewoon ambtenaar van de burgerlijke stand van de gemeente Leeuwarden, dat vandaag, 21 augustus 2015, het huwelijk is voltrokken tussen Antoinette Wendels en Theresa Nathalie Piersma. Ja, en nou ben ik gewend dat op een trouwerij dat er 2 ringen zijn. Maar ik zag er toch echt 3. Hoe zit dat? Nou, ja, ik gewoon een beetje meetrouwen. Ja. Ja. Dat is toch wel ontzettend bijzonder om mee te mogen maken, of niet? Ja, jawel, ja, eigenlijk wel. En hoe leuk is het om mee te trouwen? Hoe voelt dat? Nou, dat voelt gewoon dat je gewoon trouwt nog met iemand. Het voelt gewoon fijn. Nou, dan wens ik jullie allemaal nog een hele mooie trouwdag toe. Ja, dankjewel hoor. Je bent een deel van mij. Ja. Als je een boerderij denkt, nou ja, goed, dat is een vlak dak. En dat is dan ongeveer, maar als je moenen op als het zo, dat is zo elke keer nee, dat is volle mooi. Ja, er worden aparte vormen die erin mee zitten, die kap, die rondingen en al, ja, dat is toch wel een apart gezicht, heel die kleur is. Dat is mooi van moenen. Dat is de grote molen van Broeksterwoud. De achterkant poldermolen. Die is gebouwd in 1887. En hij had nou van hier weer eens een rijtuig nodig. De molen die is altijd heel geefbleun. Hij is hartstikke origineel en heel veel molen is altijd heel wat in verneten en verspiekeren. En dat is hier eigenlijk net zo. Dus als hier nou de door bent staat, dan is die molen eigenlijk nog precies zoals dat er toen gebouwd is. En dat maakt het altijd heel interessant en dat vind ik het, de mooiste molen. Het is echt mijn molen. Ja, ik ben de zoon van der Zee. Die ben de beide rijdekkers. Ben ik echt wel echt een vakman. Die maakt altijd mooi werk.
Ik ben rijdekker en ik ben vroeger timmerman en dan ben ik rijdekker geworden. En ja, ik hoorde dat we hier tussen zaten toen. Die band doet ze lid weer. Nou, jongens, naar Burkhaven, dat begon al een beetje in de winter met rijdsnee. Nou, mij in het rijdveld. Nou, dan later doet ze op het klutterwiel in mijn bak. Nou, dan zaten we dat na en dan met een nul en geut hit daar. Ik een bezitje. Dan gewoon in het bos rijden, voor even een boetje in de weer. Dan leren ze dat al. Als je de nieuwe die komt van buiten, de touw wordt naar binnen terug, maar omdat het slap materiaal is, maakt er ook weer om hem laten heen. Dus dan komt er boven en laat los. Dan gaat er weer om. Dan wordt er aanhalen en dan maak ik hem aan strak lopen. En dan zet ik hem hier uit vast houden. Ja. En dan is het strak en dan zit het vast. En dan zitten al stekjes die met stief zijn, die mij net laten zien. Hoe je dat om hard in hard te werken? Ja, de ene keer wat minder dan de andere keer. Ja, nee, maar dat is verder wel, ja, tuurlijk. Niet omdat het eigen is, dan zeg je wel eens wat meertje in elkaar dan dat je vreemd van elkaar bent. Maar verder, zo op een gegeven moment hebben we altijd een volgende generatie. Dan sommige dingen er praktiseer ik wat oerer dan mijn heid. Ja, die had het vroeger zo geleerd en zei dat. En ik had er nog wel eens wat naar kijken op. En dat hoort het even voordat hij dat in de gaten had. Dat kwaadje moet soms even vallen. Ik kijk het altijd gelijk, maar... Hoe lang ben je nog maar zo het wandelen? Nou, ik ben een paar keer erin bij mij, maar ik ben een week 3,5 in die richting zo'n beetje. Een week is thuis geleden? Ja, met persken dan ben ik een heel eind.